We volgen Joert het team van de ROC Friese Poort van Snits, maar piloot Dirk Zielstra aan het stuur. Bij Dwaiem sjuggen we de Gourings, maar Joop Steemans alweer op kop varen. De TU Delft komt dan als tweede en Dirk Zielstra van de Friese Poort op een derde plek. Hoe gaat ie, Dirk? Ja, dat is goed, hè? Beetje jammer van waar, maar. Opbreng je daar. Word ik varen, hoor. Bij Belsum had het op maar zachtjes rijden. Het tempo luidt net heeg vanwege de bewolking. En de ploeg had alles secuur in de gaten. 10 km per uur. Oké. Ja, zo doorgaan. Ga mooi zo doorgaan. Wat krijg je nou van de panelen binnen? 90 watt. En motor 5 of 650. Dan komen we om bij Wier. Voor het eerst in de solars terug de sluis. Jo! Jo! Hoe gaat ie? Ja, geweldig. Geweldig. Als jij nog zorgt voor de zon, dan kunnen we gewoon verder. Met een beetje meer snelheid. Ja, succes. Jongens, geweldig. We wachten op de start zijn. Goeie reis. De kopperinnen die geniet ervan. En zetten toch terug naar Oudelaaien. Maar daar zullen we in een van de Friese Poort in het wetter staan. Hey, morning, kwam. Dirk! Oké, vertellen? Een minuut? Ja, ik heb het. Ja, ik ben Maak hem maar de stut. Maak hem maar de stut. Nee, niks jong, niks. Nee, maar die plaat moet erop. We moeten sleutel zien hebben. Nou. Hij dan? Nou, dan die kabels die werden van het ding nou shit. Je wist nog die motor niet. Dit is pas spannende televisie. Je mist dat shit. Voor de sleutels, wees er heffen? Ja. Wees er net de vol van, ja? Nee, ja. Looit er weer op, Dirk. Looit er weer op, bouwen. Looit er weer op. Ja. Heb je de sleutels zien? Deze dikke nadruk, die kan je hem tegentypen. Ik gewoon er doorheen naar ragen. Dit helemaal goed. Ja maar. Ja? Good luck, jongen. Come on, go. Ze volgen Dirk nog even en dan gaat het goed. Hij slaagt touw in de richting van Oudelaaien. En daar is weer een sluis. Het probleem kan daar verder opgelost worden. Ah, wat een ellende man. Maar die Fiat die ben ik helemaal niet op diepte daar. Het is alle keer rotzooi en taken en... Ja, dat is mooi. Eerst was er een bagger, want het is alle keer zeker niks. Tjerak, jongen. Oh, fris! Wat nou? Treetje juli is het, hè? Ja, treedje in de thuis, joh. Ja, dat... Oh ja. Maar kleren... Is het al multi-inzetbaar, moet ik zeggen? Ja, maar ja, kleren, dat jij erbij nou. Had ik wel wat, vind ik, hè. Spanning een beetje opbouwen. Ja. Jij master zien. En dan feestelijk Oudelaaien weer uit. Maar dan een probleem bij Delft. Die laat haar stil. Het is een drama. Ja, dat maakt het wel een echte battle. Het maakt een enorme battle en het is echt de helft van het noorden is gestart. En ik hoop dat we de herstart halen en dan zullen we kijken hoe we daar verder gaan. Inderdaad komt in elk geval het ROC aan. De solar wordt er gauw uithellen en de skeer wordt opgenomen. Wat is er mis? Oh, het nog onder hoorn, hij heeft zijn oorvat. Maar je van een beetje gewoon van start? Ja. Komt wel weer goed. En dan komt dan de finish van deze dag. Daar komt de Gourings alweer als eerste aanstoten. De TU Delft die helpt het joert net op eigen kracht. En daar komt de Private Energy al aanreizen als tweede joert in de topklasse.
Het ROC Friese Poort bloot voorlopig koprinner in de A-klasse. Zorg voor alle uitslagen op internet. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. We gaan skutten in Joert. 2 jaar geleden ben we via het kanaal naar Dokkum gegaan, omdat ze hier toen aan het werk waren. 2 jaar daarvoor laan je naar Dampkes, dus toen moest er klunt worden. Dat is al hier verloren en dan liggen ze er 2 hartstikke mooie sluizen, dus ik heb Joert skutten. Voordat je de sluis in gaat, de tijd stilzet en als je de sluis weer uitgaat, dan begint de tijd weer opnieuw te rennen. B58. B58. B5. 12, 20, 12, 20, 53. 53. En dan komt dan moet nu die stenden erachter vandaan komen. Lekker waar, hè? Ja, het is heerlijk. Ja, bij de barbecue die komt aan en dan zetten we die er dan bij aan. En ik geloof dat ze ik zwembroeken brengen. Ben je hem lang bezig geweest met je constructie? De constructie, ja. Nee, dat is hier vrij vlot, dat wordt wel aardig. Maar we hebben nou de wind wat doen. De wind die draait een beetje van zuidoost naar het zuiden. Dus het kan haast niet nog wel eens plat gaan. Maar het helpt wel. Het helpt hartstikke goed, ja. Want ik ben hartstikke mooi droog. We staan in Leiden. Het is alleen als het nou nog wat hectisch, omdat het minder zicht heeft op het spul. Grote problemen hebben we. De accumucapaciteit gaat hard achteruit omdat er verschrikkelijk weinig energie via de zon binnenkomt. Daarnaast is door het koude weer onze bestuurder verkleumd geraakt. Dus gaan we zo dadelijk bij de sluis een bestuurderswissel doen. Onze boot heeft draagvleugels, doet het best op hogere snelheden. Dus als er weinig energie binnenkomt zoals nu, is het voor ons heel lastig om efficiënt te blijven varen. En dat is waarom we nu tijd verliezen, terwijl we op de tweede plek staan. Dus we hopen het goed genoeg te kunnen doen om die tweede plek te kunnen behouden. Delft, kom op! Ze willen niet, hè? Nee, tuurlijk, ze willen laaien. Ze willen laden. Kijk, ze zijn laat aangekomen en hoe langer ze blijven liggen, hoe meer zon ze krijgen. Maar het is de boot die het eerste aankomt, moet het eerste de sluis in. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day. A12 klaarmaken voor de start. 3, 2, 1. ...37 seconden, 6 minuten en 12 uur. Oké, ik heb hem. We moeten zorgen dat we altijd achter de achterste blijven. Maar de achterste is soms zo snel dat je hem niet bijhoudt. Dus dan mag je met z'n oren scheuren? Ja, maar dat kan niet met deze boot. Dan moet je een met zo'n rubberboot hebben. Maar daar zit je niet zo lekker in de hele dag. Maar heen met druk hoor. Of je hem druk gehad hebt. Vandaag hebben we 2 keer moeten slepen. Oké. Dus viel mee. Dus het is een beetje een vakantie voor je? Een hele leuke vakantie. Ja, maar wel met een verantwoordelijke ondertoon. Ja. Want het moet wel toch allemaal goed gaan. Zolang er niets aan de hand is en alles gesmeerd loopt, vindt iedereen het heel normaal. Maar hoe wee als het een keer misgaat? Ja, dan moet je in de steen. Ja. Dan moeten wij er zijn om te zorgen dat dat in ieder geval niet heel erg misgaat. En hebben jullie al het leven gered van iemand deze week? Nee, en ik hoop het ook niet te hoeven doen. Want dat betekent dat die zonneboten hun werk goed hebben afgeleverd. Beide hebben we alle 4 edities meegedaan. Vanaf de eerste tot
tot en met nu. En hebben dus het verschil kunnen zien in de soort zonneboten. En het bezemboot van het eerste jaar, toen ging die boot 2 kilometer per uur. De laatste. En nu moeten ze 10 kilometer kunnen halen. Dus dat maakt het werk voor ons nu ook heel anders dan in de eerste keren. Veel sneller nu. Het gaat veel sneller. Dus u ziet de vooruitgang. Dat niet alleen, ik zie ze ook voor me verdwijnen en ik haal ze niet meer in. Eigenlijk is deze boot te langzaam. Hij is enorm comfortabel, we zitten lekker, er zit zelfs 220 aan boord. Dus we kunnen koffie zetten als het nodig is. Maar eigenlijk is, in principe zou die sneller moeten zijn om dus dichter bij de race te kunnen zitten. Dus je bent inhelpt van de techniek? Ja, klopt.